betekent heel veel voor mij. Om in de voetsporen te mogen treden van onder andere Will Fashions, Pierre Knoops, Globetrotters, Jeff Diederen, Beppie Kraft, Thea Marij, Ger Frankje. Ach, wat is het leven, Sjoen. Het mooiste wat ze kunnen krijgen. Was zo al? Ja, gelukkig. En de Maastrichteneer, die heeft een grote kop en daar zit niet veel in. Maar de Maastrichteneer heet van zijn hertje. En daarom past me die muts ook. En ik vind het geweldig dat ik die heb gekregen. Het is eigenlijk een hommage aan de Limburgse vastelavond. Aan alle kleine verenigingen, aan alle grote verenigingen. Boer wel eens op het podium met mogen staan. En niet te vergeten het volk van gans Limburg. Waar ik zoveel van hou en waar ik al die jaren zoveel van genoten heb.